van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. De ontsnapte gevangene in Utrecht is vanmiddag weer opgepakt na een achtervolging waarbij waarschuwingsschoten zijn gelost. De man was gewapend, maar bij de arrestatie raakte er niemand gewond. Hij ontsnapte eerder vandaag na een worsteling met bewakers in het Diakonessenhuis. Daarbij wist hij een vuurwapen te bemachtigen. Agenten achtervolgden hem in de buurt van de Rubenslaan en hielden hem daar aan. Omwonenden hoorden schoten en zagen veel politie op de been. Premier Jette roept Forum voor Democratie-leider De Vos op om afstand te nemen van antisemitisme binnen haar partij. Volgens hem zijn er duidelijke signalen dat Forumleden over de grens zijn gegaan. Niet eerder sprak Jette zich daar als premier zo expliciet over uit. Aanleiding zijn berichten over lokale FVD'ers met banden met extreemrechtse groeperingen. Maar De Vos doet niets en spreekt van bemoeienis met interne zaken. Jette benadrukt dat antisemitisme nergens thuis hoort, ook niet in de politiek. Het kabinet wil een omstreden terrorismewet definitief maken. Met die wet kunnen mensen maatregelen krijgen zonder veroordeling, zoals een meldplicht of een contactverbod. De wet loopt nu tijdelijk en vervalt volgend jaar maart als er niets gebeurt. De Raad van State is er kritisch op vanwege de inperking van vrijheid van mensen. Maar volgens minister Van Wil blijft de dreiging van terrorisme hoog. Eerdere evaluaties laten zien dat de wet weinig wordt gebruikt, maar hij kan soms handig zijn, zegt Van Wil. En de VS sturen nog eens 2500 extra mariniers naar het Midden-Oosten. Ze voegen zich bij zo'n 50.000 andere Amerikaanse militairen in de regio en kunnen mogelijk ook in Iran worden ingezet. Maar daar is nog geen besluit over genomen. De mariniers komen met een amfibieschip en verschillende oorlogsschepen. Volgens bronnen wordt zo de capaciteit voor een eventuele grondoperatie tegen Iran vergroot. President Trump houdt die optie ook nadrukkelijk nog open. Het weer, het blijft droog. In het midden en noorden van het land kan vannacht mist ontstaan. Het wordt dan 0 tot 3 graden bij een zwakke tot matige noordoostenwind. Morgen is het een bewolkte dag, maar wel droog bij 7 tot 13 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas On Air. Tailgates go down, solos get flipped. Girls get to dancing when headlights get lit. Turn a field or a parking lot to a party spot and throw it down on it. Outside of any mapped out town, yeah buddy you can count on it. Something good always happens after midnight. Getting loud a little later just hits nice. Whoever said it doesn't must have never done it right. Yeah, something good always happens after midnight. It happens after midnight. What up, Nate? Good. You know what time it is. Stars all come out, mason jars do too. Yeah, she'll lay one on me at 2:22. Stacking up them empty cans, nitty gritty band in the dark fishing. A bunch of going on till the crack of dawn, and I ain't gon' miss it. Something good always happens after midnight. Getting loud a little later just hits nice. Whoever said it doesn't must have never done it right. Yeah, something good always happens after midnight. Yeah, it happens after midnight. Something good always happens. It don't matter what they say. The best part is getting started at the end of the day. Something good always happens after midnight. Running around with the round hair out of kind. Yeah, something good always happens after midnight. Getting out a little later just hits nice. Whoever said it doesn't must have never done it right. Yeah, something good always happens after midnight. Happens after midnight. Happens after midnight. Happens after midnight. That's right. Tyler Hubbard, Nate Smith en After Midnight. Deze nieuwe uitzending van Lucas On Air op RTV Maastricht. Van harte welkom, 20 maart 2026. En we gaan er flink tegenaan vandaag met de bandleden van Ammo.
Bas, CJ en Martijn, goede avond heren, leuk dat jullie er zijn. Goedenavond. Hallo. Ja, het is al super gezellig in de studio. Ik heb al een plaat gekregen, wat leuke merchandise van de band Ammo, maar ook van allerlei andere muziekbands die jullie hebben. In andere woorden, we gaan er flink tegenaan vandaag. Even te beginnen met jou, Bas, want ja, jij bent via Johnny Payman terechtgekomen bij het programma. Leuk. Weet je wel, ja, je kreeg het groetjes van Ferry bij deze. Ja, inderdaad. En goed, het valt enigszins in hetzelfde genre. Hoewel jullie misschien toch wel al een beetje nog aan de hardere kant zitten. Hè? Jullie zitten wel, de rap metalcore band. Hoe moet ik het precies noemen? Ja, ik denk dat rapcore, rap metal is inderdaad wel de beste omschrijving. Ik weet niet of wij specifiek veel harder zijn. Ik denk dat het rapstukje het ook wel wat toegankelijker maakt, zeg maar. Ja. Ja. Ja, en ik zelf, ik heb dan natuurlijk een voorbereiding in de uitzending op geluisterd. Ik vind het ook wel weer wat weg hebben dan van de hardere platen van Rammstein. Mag ik die vergelijking maken? Of is van mij prima, ik vind het een goede band. Dus, ja. Dus daar halen jullie ook wat inspiratie vandaan? Eigenlijk alles. Kun je even de band voorstellen? Wanneer ben je ermee begonnen? Want je hebt veel petten op, maar je hebt nu letterlijk de pet van Ammo op. Ja, vandaag draag je inderdaad dus de pet van Ammo. Ammo is ontstaan in 2018. Eigenlijk in de Parkstadregio, voortgekomen uit 2 andere bands. En sindsdien maken wij zeg maar rapcore, rap metal. En meegenomen heb ik Martijn, dat is de gitarist. CJ, dat is de andere MC. En verder bestaan wij nog uit Ralk, bassist. Even kijken, Dion is onze leadgitarist, die is er net pas bij. En onze drummer is Leo. Ja, het is een flinke band inderdaad. Ja. Wanneer ben jij erbij gekomen en hoe, Martijn? Nou, ik ben er denk nou zo'n 3 jaar geleden bij terechtgekomen. Eerst had ik niet zoveel met dit soort muziek, speelde ik in andere metalbands. En kwam ik Leon weer tegen na een lange tijd van kom eens kijken. En had ik zoiets van ja, dat is gaaf, maar ik mis een gitarist. Ja, kom jij toch spelen? Oké. En toen had ik opeens weer een band en zo ben ik erbij gekomen. Zo makkelijk kan het gaan. Dan geef ik de vraag ook aan jou, CJ. Hoe ben jij bij Ammo terechtgekomen? Het is van vrijwel aan het ontstaan van Ammo, zeg maar, toch wel enigszins vlak daarna. Mij gevraagd vanuit andere band, samen vaker elkaar gezien, vanuit Point Break mij de vraag gesteld van hey Calvin, wil je een keer komen? Dat klikte meteen, dat is blijven hangen. Ik vond het super vet om te doen. En ja, het is een uitlaatklep wat je tegenwoordig absoluut niet meer wil missen. Ja, inderdaad. En nou goed, jullie hebben al flink wat muziek op de naam van de band staan. Maar onder andere het album wat in oktober is uitgekomen, Bas, daar gaan we veel nummers van draaien vandaag. Ja, dat is het album Warmonger. Dat is inderdaad uit sinds oktober. Zit op het klein platenlabel genaamd WTF Records. Gehuisvest in Rotterdam. De eigenaar daarvan ken ik al heel lang. We gaan echt al heel lang terug. En eigenlijk, du moment dat hij erachter kwam dat ik dergelijke muziek ging maken, zei hij van hey, stuur eens wat door. En eigenlijk nog voor we überhaupt iets uit hadden we al een platencontract. Nou, kijk daar. Ja. En zodoende dus het album uitgekomen. 15 nummers staan erop en we gaan er flink wat hits van draaien. Daar zometeen meer over. Ik heb ook wat pittigere country platen uitgekozen. Country rock platen om het toch een beetje aan te laten sluiten. Onder andere Jelly Roll. Maar we mee beginnen met deze uitzending van Lucas on Air. Dit is Lucas on Air. Dear Lord, can you help me? I'm falling out of grace. I'm crawling back to heaven from this hell on earth I made. My blood is getting heavy. There's metal in my veins. It's running like the river filled with all of my mistakes. On my knees I'm looking up. I need a different kind of drug. I'm wide awake and I'm dreaming. Wondering where and when I fell apart. Oh, I fell apart. I had enough of my demons. Angels only meet you where you are. And I'm in the dark. At least for now, Lord, I ain't losing hope. That somehow you can make a heart of gold from this heart of stone. Can you hear me? I'm shackled in these chains. I'm haunted by the lies of every time I said I'd change. I'm slipping through the shadows, it's weighing on my soul. The lights are shining on me, but there ain't nobody home. On my knees I'm looking up. I need a different kind of drug. I'm wide awake and I'm dreaming. Oh, I fell apart. I had enough of my demons.
Wonder where and when I fell apart. Oh, I fell apart. I had enough of my demons. But angels only meet you where you are, and I'm in the dark. At least for now, Lord, I ain't losing hope that somehow you can make a heart go from this heart of stone. From this heart of stone. This heart of stone. 'Cause I'm wide awake and I'm dreaming. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. If I chase my tequila with an ice cold beer, blame Texas. If I swear there ain't no better place than here, blame Texas. If you think I say a few words wrong and find a way to put a fiddle in every song. If I take George Strait over Elvis, blame Texas. But if you wonder why she packed all her things, left me back here alone in the Lone Star State. Yeah, I messed up a good thing again, guess I just can't help it. She loved the wide open skies, no she didn't want to leave. Did her wrong, now she's gone and it's all on me. Coming back, no she ain't, wish I could, but I can't blame Texas. If I got a little outlaw in my blood, blame Texas. If all my settled downs are out on the road, blame Texas. If you always see me out in my cowboy hat, a little red on my neck and some sweat on my back. If I ain't the kind of mess to mess with, blame Texas. So if you wonder why she packed all her things, left me back here alone in the Lone Star State. Yeah, I messed up a good thing again, guess I just can't help it. She loved the wide open skies, no she didn't want to leave. Did her wrong, now she's gone and it's all on me. Coming back, no she ain't, wish I could, but I can't blame Texas. Like a shiner bought the long-necked Sunday cowboy football. And I can hold my own on a pissed-off bull, but I can't hold on to a woman at all. So if you wonder why she packed all her things, left me back here alone in a Lone Star State. Yeah, I messed up a good thing again, guess I just can't help it. She loved the wide open skies, no she didn't want to leave. Did her wrong, now she's gone and it's all on me. Coming back, no she ain't, wish I could, but I can't blame Texas. Coming back, no she ain't, wish I could, but I can't blame Texas. Cody Johnson en Blame Texas en Lucas van Nederland RTV Maastricht. Ja, binnenkort maar eens in de persoon ondervinden hoe dat dan is in Texas. Over een paar weken ga ik er met school heen voor een week. Dan ben ik er voor het eerst. En dan deed deze nieuwe plaat van Cody Johnson wel eens toepasselijk. Dat betekent dat er dan even geen Lucas on Air is. Een paar herhalingen die we dan doen. Dus dan gooien we de herhaling in podcastversie van deze uitzending erin, heren. Lijkt me heel goed plan. Alleen maar gunstig voor ons. Alleen maar gunstig voor jullie, inderdaad. En het wordt nu jongens tijd om muziek van jullie te draaien natuurlijk. Dawn and Gone heb ik van het album klaarstaan, Bas. Ik heb er een paar nummers uitgekozen. Mooie keuze. Dat vond ik wel pittig, maar pittig in goede zin wat dat betreft. We hebben net natuurlijk even gehoord van hoe jullie bij de band terecht zijn gekomen, maar Bas, misschien dat jij even nog een stapje terug kunt doen. Hoe zijn jullie nou echt helemaal begonnen met dit genre? Hoe ver wil jij teruggaan? Want, voor mij is het zelf begonnen in 1991. Ja, zo oud ben ik. Toen ik als 14-jarig mannetje een hardcore concert hier bijwoonde van de M-Town hardcore band Right Direction. Dat heeft me eigenlijk het vuur in mij doen ontbranden. Toen dacht ik van, wat die jongens kunnen. Want de zanger woonde dus een straat achter mij. Toen dacht ik van, dat kan ik ook. Dat wil ik ook. Ik wil ook punkmuziek maken, want dat is in feite hardcore punk. Dus in 1993 ben ik begonnen met de band Bev 16.
En daaruit is Downshot voortgekomen, waar ik jou die plaat van heb gekregen sinds 1995. En ik ben eigenlijk altijd die harde muziek blijven maken. Daar ligt mijn hart en mijn passie. Dus de band Downshot komt eerst. Je hebt me inderdaad de LP gegeven die hier achter me staat voor de mensen die meekijken op de webcam. Daar zo meteen nog meer over. Wanneer is dan Ammo in dat verhaal erbij gekomen? Nou, er zijn heel veel uitstapjes voor mij geweest, muzikaal gezien. Ik heb in 1999 samen met Mark een dialectrapgroep gehad. Picketrullers, daar maakten we onder andere ook wel eens wat hardere dingen mee. Dat we dus een band hadden met bandleden van onder andere Downshot, Right Direction, Backfire zaten erin, zeg maar. Toen die band dus stopte, wilde ik weer terug het echte harde genre in. En ben ik Firezone gaan doen. Dat was een metalband en die eigenlijk uit Ammo-leden ook bestaat. Ik kan wel zeggen dat Ammo is voortgekomen uit Firezone. En toen dat stopte, toen zijn we eigenlijk Ammo gaan doen. Ja, en zodoende dus ook nog steeds veel petten op hebt, zoals gezegd. En we dan nu maar eens gaan luisteren naar Done and Gone van Ammo op dat nieuwe album. Dus om die plaat nog even te introduceren, waar gaat die over? En dan pakken we misschien straks even de band verder zelf. Ja, Done and Gone is eigenlijk wat men in de hip-hop noemt een beetje een brag and boast track, zeg maar. Het gaat zich erom mensen die zich voordoen als iets groots en dat dan niet zijn en dan ook niet mee kunnen met de echte mannen. Kijk. Nou, we gaan er dus flink tegenaan. Stoelen en tafels aan de kant thuis, want hier is Done and Gone van Ammo. We can die in place, you can be sleeping with the face. With a weight on your neck, you'll be eaten like a bitch. At the bottom of the lake, standing guard before they break. This is what you get when you mess around with the head. When your dice is first, and you're just breaking bad. Think you can't sing, see what better they will bring. You wanna be a G, but you think you're too beat. You might know my name, but you can play my game. Cause it'll get you done, done. One try to catch on. Diggity done, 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 and done. Blue, red, anywhere, well done. Take my stick as it comes. Encore and come on. Don't come up too strong, break me down. I will hunt you down. Put you up on my wall. The route is for a long way. Climbing up and here to stay. Make the devil say my name in grace. Make your devil say my name in grace. Done. So far you've done. And there'll be no one left for you to shut down. It can't be one. It's over and done. Bust down your gun and run. Did it spite, you thought that it gone. Straight like a strength, small as a broad. As a play our game, but you fell face down. Ass on the ground till your beat down. In the skyline, so bye-bye, I will be fine. I told you this is my life, face down, belly up, holding in the skyline, so bye-bye, I will be fine. I told you this is my life, face down, belly up, holding in the skyline, so bye-bye, I will be fine. I told you this is my life, face down, belly up, holding in the skyline, so bye-bye, I will be fine. This is my time, I told you this is my life, my life, my life. Give a final kiss before you sleep with the fit. That way to run your neck, you'll be sticking in your pit. At the bottom of the sleep, you'll be running as a deep. That's what you get, are you breaking slips, yes? 1, 2, 3, to the 4. Hammer ice cold coming at your door. Open up, share the feeling, no more powerless and deep. Human mind is creeping up, monsters will be fleeing. Oh, you have to see it. Cause it'll get you done. One try to catch on. Diggity done, and gone. Cause now you're done. So far you've done. And there'll be nowhere left for you to run. Game can't be won. It's over and done. And there'll be no one left for you to know what left. Freeze over, done. All you'll get done. And there'll be nothing left at all. Nothing left
Ja, we gaan de studiolamp ook vandaag flink aan het werk zetten. We hebben natuurlijk een mooie stroboscoop hier in de Banca Studios. Maar die wordt wel aan het werk gezet met de muziek van Ammo. Dus het eerste plaatje hebben we al geluisterd. En we gaan er nog flink wat luisteren van het album natuurlijk wat in oktober is uitgekomen. Maar misschien ook nog wat eerdere muziek. Maar dan even daarop op verder gaan, Bas. Ja, er zit er een rode draad in het verhaal wat jullie spannen over het album, het nieuwste album dan. Zijn het allerlei aansluitende boodschappen? Want ik hoor wel veel oorlogsgeluiden erin om het zo te noemen. Ja, ik denk inderdaad als je de titel pakt, Warmonger, dat zegt eigenlijk genoeg. De wereld is op dit moment best wel ziek met heel veel mensen die toch maar oorlog blijven voeren. Waarvan wij eigenlijk zoiets hebben van, we zijn als mensheid al zo ver. Maar toch blijven we elke keer elkaar afslachten om geld, macht, religie, noem het maar op. En ik denk dat dat ook een beetje dus de thematiek is van dit album. Ik wil niet zeggen dat het specifiek de thematiek is, maar een aantal liedjes gaan daar zeker over. En wij vinden dat opmerkelijk en verwerpelijk zelfs. Ja, inderdaad. En Zeer is dat vreemd ook. Ja, zeer vreemd. Nou ja, goed, je kunt er allerlei termen op plakken, maar inderdaad wel het genre ervoor om je daar een over uit te laten. Hè. Ik vind het is, ondanks dat het zo'n heftige muziek is, en dat zien we natuurlijk ook met andere bands in dit genre, heeft het wel altijd een boodschap. Hè? Ja, ik denk dat dat ook wel van belang is dat je dat doet. Als ik op het podium sta, wil ik wat uitdragen. Het is een vorm van expressie, zeg maar. Dus wat in mij zit, dat uit ik, zeg maar. Het is niet alleen dat ik daar hoop dat mensen daar iets mee doen, maar vooral ook voor onszelf. Wij kunnen ons uiten op die manier. Ja, inderdaad. Nou ja, goed. En de bandnaam, hè, om dan toch een beetje een bruggetje te maken, sluit er dan ook wel op aan. Waar is dat dan al vandaan gekomen? Ik zou zeggen dat dat lyricale ammunitie betreft. Oké. Wij schieten met woorden. Schieten met woorden, inderdaad. Precies, niet beter, met guns, beter dan met het echte werk. Zo is het ook maar, inderdaad. En wat we nog daaraan kunnen toevoegen is natuurlijk de mensen die thuis aan het kijken, aan het luisteren zijn. Hartstikke leuk natuurlijk, want Ammo die neemt veel luisteraars mee, dat mag duidelijk zijn. Dus heb je vragen aan de heren hier aan tafel, stuur ze vooral door. Dat mag via 06 1304 8885 op WhatsApp, want daar komt het dan meteen ook hier live binnen. Of je kunt een reactie achterlaten via Facebook, YouTube en Instagram, waar we ook live staan. Dit is Tucker Wetmore en Lucas van Her. Sunburn van Tucker Wetmore in Lucas van Her op RTV Maastricht.
Ja, sunburn, nou ja goed, de zon was er wel vandaag, dus hopelijk ben je niet sunburned. Ik al helemaal, raak redelijk snel verbrand wat dat betreft. En ja, we hebben het, Bas, we hebben het net al even over allerlei dingen, want je hebt heel veel pet op qua muziek, maar ook hier met het gebouw zelf ben je heel erg bekend. Want ja, het is eigenlijk een beetje back to memories om hier te zijn. Back to the roots, ja, dat begint eigenlijk al bij mijn vader, die dus de Elektra gedaan heeft toen het nog de oude ROZ was, zeg maar. En ik ben hier zelf ooit komen te werken aan het begin van de muziekgieterij, toen ze hier nog zaten. Tevens de eerste show hier ooit gedaan met mijn vorige band Picketrunners. Dat was die dialectrap groep waar ik ooit in zat, zeg maar. Mm-hmm. En ja, een heel fijn pand, leuk om weer terug te zijn. Ja, inderdaad. Nou goed, er is veel gebeurd door de jaren hierheen, maar alleen maar leuk dat je hier een beetje wat herinneringen op kunt halen. Wat ik wel even aan CJ en Martijn wil vragen is, we hebben het net natuurlijk al over betekenissen gehad. Is het altijd Bas die met betekenissen achter platen komen of is dat ook een groepsproces? Meestal is het gewoon door de MC's, die regelen dat. Okay. Wij leveren de muziek aan, zeg maar. En dan is het een wisselwerking. Dit gevoel krijg je dan erbij of wat dan ook. En dan beginnen hun te schrijven. En aangezien er genoeg gebeurt in de wereld, is er ook genoeg om over te schrijven. Ja, dus je kunt altijd wel bezig blijven wat dat betreft, inderdaad. Heb jij misschien een specifieke plaat, een specifieke bijdrage die je zo even te binnen schiet, CJ, van de afgelopen tijd? Ja, kijk, weet je, het gaat alle kanten op. Qua inspiratie kijk ik vooral naar oudere muziek voor mezelf, zeg maar. Het gaat echt terug naar... Klinkt misschien gek wat ik nou zeg, Bob Marley en dingen, maar als je naar de stevige kanten gaat kijken, dan kan ik je een heel lijstje opnoemen, dan zet ik nog even hier. Maar het is vooral, de muziek vertelt een verhaal. Mm-hmm. Dat wordt geschreven, dat wordt uitgebeeld. Wij horen dat. En wij zetten daar ons verhaal op. En meestal is dat toch wel met een stevigere boodschap, met de bedoeling om, ja, ik weet niet per se wakker schudden, maar we willen graag de mensen luisteren. Ja. Ja, inderdaad. En dat toch in zo'n heftig genre, maar ondanks dat je dan er flink tegenaan kan gaan, moet je ook wel de aandacht erbij houden. Dat vind ik wel leuk om vandaag ook de nadruk op te leggen. Hoe lang zijn jullie nou totaal met dit album bezig geweest, Bas? Oh, dat is best wel lang geweest. Ik denk dat wij het volledige vorig jaar eraan hebben besteed. Ten koste ook van optredens, dat hebben we wel gemerkt. We hebben natuurlijk ook dus de pech gehad dat onze studio afbrandde. Dat is dus de oefenbunker, waardoor we een tijdje stil kwamen te liggen. En moesten uitwijken naar Café de Meester. En niet lang daarna ging die failliet. Dus de vloek van Emmo. Ja, de vloek van Emmo. Zolang jullie dan niet meer Lucas Nair achterlaten, wat dat betreft. Dit was de laatste aflevering. Nee, we hopen dat dat niet gebeurt. Zometeen nog wat muziek van Emmo. Ik heb Feel My Wrath zometeen klaarstaan. Maar eerst Jackson Dean en Lucas Nair op RTV Maastricht. Your touch is enough to get the Cumberland boiling. Got the bar spilling out on Sunset Street. Will you let me burn you if I let you burn me? We can start a world fire. We can start a world fire. I'm just a country boy stuck in the city on too much adrenaline and whiskey. You're the only one around here who gets me. So if you got a light tonight, we can start a world fire. We can start a world fire. I can see us
Jackson Dean, Wildfire in Lucas on Air op RTV Maastricht. Ja, zo gaat het eenmaal hier. Als het lekker gezellig is in de studio, dan op een gegeven moment moeten die microfoons aan. En dan moeten we het gesprek gewoon verder zetten op de zender. In dit geval gaan we het hebben over Feel My Wrath. En Martijn, nu zeg jij dat dit het eerste nummer is wat je hebt geschreven. Ja, dit is het eerste nummer wat ik persoonlijk voor Ammo heb geschreven. En het was ook voor mij een uitprobeerseltje. Zo van, ja, ik heb deze stijl nooit gespeeld, pas ik wel erbij, is het wel wat voor mij. En volgens hun is het goed gelukt, dus ja, ik wat dat betreft was ik aangenomen. Nummer. Maar het is misschien wel leuk om te vertellen. Van dit nieuwe album heb ik maar 2 nummers geschreven. Dat is Feel My Wrath en het laatste nummer When The World Goes Down. Oké. En zal je verwonderen, alle andere nummers zijn geschreven door onze drummer. Door de drummer? Okay. Ja, maar dat komt ook weer, die is eigenlijk gitarist. Kijk, dus meer muzikaal dan wat dat betreft. Ja, precies. Okay. Een muzikaal wonderkind kun je wel stellen. Ja. Die man kan alles. Ik denk, geef hem een harp en over een uur kan hij erop spelen. Ja. Bij wijze van. Dus, ja. En hoe is dat dan precies gegaan met deze plaat, Martijn? Dus had je eerst een melodie, had je eerst een tekst in je hoofd? En, nee, hoe ik heb nooit een tekst. Ik heb altijd, hoe moet je dat zeggen, gedachten in je hoofd, zeg maar. En dan pak je je gitaar en dan begin je een beetje te jammen op je zolderkamertje. En dan vloeit op een gegeven moment een riff uit. En ja, zo ga je een nummer opbouwen. Als je een paar dagen verder bent, ja, dan komt er een song uit, zoals dit dan. Wat beschrijf je precies dan mee? De boosheid is wrath, een beetje de ja, dan moet je bij hun zijn, want hun maken de teksten. Ja, dat is wat wij erin horen, zeg maar. Eigenlijk, hij kwam met de titel. Hij kwam met een aantal hoeks, zeg maar, een aantal regeltjes. Waaronder dus ook dus de titel. Hij stuurt mij dat door en dan ga ik ook schrijven daarop, zeg maar. Okay. Maar die boosheid hoor ik ook. Dat is een van de stevigere nummers. Ik zei net al, toen Mike uitstond, dit is een van de hardste nummers van ons. Daar kan ik lekker op brullen. Dus, ja. Echt zo'n brulnummer. Nou, dan gaan we dat eens doen. Dan gaan we dan luisteren. Feel My Wrath dus van Ammo en Lucas on Air. En heb je vragen? Laat ze vooral achter. 06 1304 8885. Don't care what you say. You go there to stay. Don't care who's down. I don't care who's frown. Don't care just what. You might as well just run. Don't care what's wrong. I don't care what's right. I don't wanna belong. Just in it for the fight, or you will feel my wrath. Feel my wrath. Feel my wrath. Feel my wrath. Was it the past that fucked you up? Is it the future making you feel stuck? Collect your presence in the present time. Can't call it yours, you can't call it mine. All we got to do is watch it fly by. So if you're trying to feel like me, if you wanna see like me, you have to embrace all the pain. You have to do all the shit still in vain. You have to feel my wrath. Don't get you down. I don't get you down. Don't get you rot. Take down in the blood. I don't give a fuck. Shoot the right of the luck. Don't give the shit. And the face of bitch. Don't care what's wrong. I don't care what's right. I don't wanna belong. Just in it for the fight, or you will feel my wrath. Feel my wrath. Feel my wrath. Feel my wrath. It's the path of destruction you're on. It's where the truth from the lie shall be torn. When you nurture the place you were born, we have the stones to admit you were wrong. Now feel my wrath. So you think you can step up? Your destiny to mess up?
Het gebrul, dat hoor je inderdaad wel, hè? Ik wou het je net vragen inderdaad. Hoor je dat het brullen? Nou, je geeft het meteen al aan, dus... Zeker, nee, Ja. alleen maar goed natuurlijk. Ik vind het wel, hè, ik vind het alleen maar leuk dat we ons horizon vandaag verbreden met de nieuwe genres. En ja, misschien voor de mensen die misschien niet zo gewend zijn aan dit soort muziek, want die luisteraars heb ik ook, is het in de zin van, hoe zou je daaraan beschrijven van, dit genre, een beetje de stereotypen die er misschien overhangt, terwijl nu we alle verhalen erachter horen, vind ik het eigenlijk alleen maar, ik krijg er eigenlijk alleen maar meer waardering voor. Snap je dan een beetje wat ik bedoel? Of, eigenlijk niet. Hoe moet ik het omschrijven? Het hele genre. Ja, in de zin van mensen misschien van buiten die niet zo gewend zijn in het genre denken, ja, dat is maar wat gebrul. Ja, precies. Het is, daarvoor is ook wel mooi dat je dat aanhaalt. We zijn wat dat betreft wat genuanceerder, maar toch hard genoeg om mee te draaien in de harde scene. En net iets wat genuanceerder om toch die boodschap over te brengen bij het mainstream publiek. In de zin van, omdat we het heel belangrijk vinden om onze boodschap over te brengen. Mm-hmm. Onze boodschap is namelijk niet, want ons ammo, ons album heet Warmonger. Wat betekent Warmonger? Is een oorloghitser. Ja. Iemand die een oorlog wil creëren. Het is juist het tegenovergestelde. Wij zijn juist absoluut tegen. Nou, wij willen juist dat het stopt. We willen juist dat het stopt. We zijn voor een wereld citizenship en we zijn voor een wereldvrede en iedereen equality. Daar staan we voor. Het moment dat je dan dingen hebt, dus wat is het doel eigenlijk van onze dingen? Wat willen we bereiken? Ja, je wilt natuurlijk zoveel mogelijk bereiken. Ja. Uiteindelijk. Ik denk dat ik wel nu snap wat jij bedoelt. De muziek is heel hard, terwijl de boodschap eigenlijk een liefdevolle boodschap is. En in de zin van En hoe je dat duidelijk krijgt bij het publiek, zeg maar, die er misschien niet zo in het genre zit. Nou, ik denk dat het juist wel helpt als je dat brult, zeg maar. Als je je echt laat horen, als je je echt uit. Dat is een manier van expressie die wellicht beter binnenkomt dan als je het op een liefelijke manier doet. Ja, nou ja, zeker. En dat blijkt ook maar weer, want het genre is best wel groot ook. Hè. Het heeft eigenlijk een enorme aanhang. Hoe groot is het ook misschien in Limburg, hè, waar we ons, ondanks dat ik bij RTV zit, maar wij wel op heel Limburg gericht. Hoe groot is dit genre in Ik moet zeggen dat er rondom Café Bluff, dan heb je het over heel het Parkstadregio waar wij zelf ook eigenlijk vandaan komen, zeg maar. Daar begint zich nu echt een scene dus te vormen, waar ook heel veel jonge gasten dus komen. Je hebt een aantal bands, dan noem ik dus Brain Damage, noem ik Out of the Blue. Dat zijn jonge kereltjes die ook dergelijke muziek maken. En dus het vindt wel aansluiting. Dat is wel degelijk een grote doelgroep. En het wordt meer, lijkt het. Ja. Jij bent je ook via een stichting daarvoor aan het inzetten. Daar gaan we zo meteen nog maar even over verder, om dat te laten groeien in Limburg. Ook een heel interessant verhaal. Maar eerst Casey Musgrave en Dry Spell in Lucas On Air. 5 days, and the last time it wasn't good anyway. I'm so lonely, lonely with a capital H, if you know what I mean. I've been sitting on the washing machine. Ain't nobody's tool up in my shed. Ain't nobody's boots under my bed. Ain't nobody's truck up in my drive for a late night call for a real good time. Ain't no new notches on my belt, and I'm tired of keeping my hands to myself. 911, it's officially a cry for help. Y'all, I'm going through a dry spell, yep. So tell me, what's a self-respecting girl to do? I got the bacon and no one to bring it home to. It's a drought out here, waiting on a storm. I think it's time for me to take the bull by the horns. Ain't nobody's tool up in my shed. Ain't nobody's boots under my bed. Ain't nobody's truck up in my drive for a late night call for a real good time. Ain't no new notches on my belt, and I'm tired of keeping my hands to myself. 911, it's officially a cry for help. Y'all, I'm going through a dry
what's under my bed. Ain't nobody's truck up in my drive for a late night call for a real good time. Ain't nobody to roll with in the hay. Ain't nobody but the chickens are getting late. 911, it's officially a cry for help. Y'all, I'm going through a dry spell, yep. Dry Spell van Casey Musgraves, nieuwste plaat van haar in Lucas On Air op RTV Maastricht. En nu door naar Picture Perfect van Ammo. Maar voordat we het daarover gaan hebben, even over weer heel iets anders wat je doet, Bas. Maar wel ook iets wat uniek is en misschien ook voor Limburg wel een goede impuls is. Want je bent dus bezig met een stichting oprichten om dit soort muziek in Limburg te stimuleren. Die is er inmiddels. Eigenlijk vlak voor carnaval hebben mijn vrouw en ik de Stichting Limburgs Louders opgericht. Daarvoor hadden wij al een soort compilatie-cd gemaakt, plus een optreden daaraan vast, zeg maar, voor beginnende Limburgse bands binnen dat hardere genre. En zojuist hadden we het eventjes erover. Hè. We hebben een tijdje gehad dat wij dachten van, er is eigenlijk geen jonge aanwas. Hoe kan dat nou? En Martijn zei zojuist al, ineens waren die er. Ineens heb je dus die bands die ik net noemde, Brain Damage en Out of the Blue en zo. En eigenlijk voor die bands, en natuurlijk ook voor onszelf, zijn wij dat gaan doen. Oké. En het mooie is, het klikt ook heel erg samen. Dus we zijn er wel jonger en zo, maar je merkt het leeftijdsverschil niet. Het is echt bijna magisch hoe dat werkt. Maar daar was dus wel echt belangstelling voor, dus voor dat hele gebeuren. Ja, en dan wil ik niet zeggen dat het dus Limburgs Louders geweest is, maar het is wel dezelfde periode. Het is eigenlijk een wisselwerking, zeg maar. Zij kwamen, wij deden dit en vice versa. Ja, en zo elkaar gevonden dus. En nou goed, het is dus een nieuw concept. Wat wil je er nog mee gaan doen? Wat wil je ermee gaan bereiken? Wat voor stappen zetten? Wat wij willen is dat er sowieso dus een deel 2 komt. Het wordt wel dus een uitdaging, want de oude locatie die is niet meer. Dat was dus de oefenbunker. Daar werkten wij dus ook mee samen. Helaas is die afgebrand. De oefenbunker heeft zelf nog geen ruimte. Die zijn alles uit aan het besteden aan de Nieuwe Noor, aan Café Bluff. Dus eens even zoeken waar gaan we dat doen. Maar er komt in ieder geval nog een cd'tje aan met een hoop nieuwe bands. Kijk, en zodoende dus dat je daar voor die bands dus wat meer in een stonnetje kunt zetten Ja, in de hele provincie wat dat betreft. Ja. Nou, en als er dus bands zijn die zich binnen die categorie vallen, dan kunnen ze zich melden natuurlijk. Zoek ons op, Stichting Limburgs Louders, oftewel gewoon Limburgs Louders. We zijn te vinden op Instagram, Facebook. En stuur ons eventjes een DM'tje en zeg dat je in een harde band zit, want dat is natuurlijk wel vereist. Het moet wat hard zijn en dat je uit Limburg komt. Ja, hoe harder, hoe beter, toch? Toch wel. Kijk, dat is dan bij deze duidelijk. We gaan naar Picture Perfect luisteren, wederom een harde plaat van Ammo natuurlijk en dan zometeen daar de uitleg op. And indoctrination is a nation safe for education. Your money's been a paper chasing. You can believe you will get me on my strength, on my power, on the lies and the sickness of the power. So but still believe in me. I will live my own life. I will build my own vision. I will never live up to restriction. You want me to believe that I won't end in tears. You want me to believe in all your filthy deeds. You want me on my knees, but I just don't agree. You want me to. Picture perfect, it's time to reflect on the dark in this wreck into a lack of respect. You're a puppet on a string, like a marionette to swing from left to right wing, like a keeper to sing. Act like a mass clown, trick by the fake crowd. When you won't choose, you're a slave in the gown. So it's ringing the score when your society's all and changing the floor, running on our force. We had enough of all the love, looking some of wisdom and knowledge. Stuck living my life for your fucking pleasure. I will keep my own around, keep the treasure. Keep in mind trying to find you a wine under pressure.
on the young gang, since it will come and test you, try to wreck you, looking to get you, run if you have to, come back with a back too, keep it old school, I'm trying to let you know, I will never be a fucking fool. Funny how? Funny how? Tommy, no, you got it all wrong. Oh, Anthony. He's a big boy. He knows what he said. What'd you say? Right. Funny how? What? Just, you're funny. You mean, so? Let me understand, because maybe it's me, I'm a little fucked up, maybe. I'm funny how? I mean, funny like I'm a clown, I amuse you? I make you laugh? I'm here to fucking amuse you? What do you mean funny how? How am I funny? Just, you know how you tell a story. No, I don't know. You said, how do I know? You said I'm funny. How the fuck am I funny? What the fuck is so funny about me? Tell me what's funny. You want me to believe that I won't end this. You want me to believe in all your filthy deeds. You want me on my knees, but I just don't agree. You want me to believe that I am to receive. You want me to believe that I won't be deceived. You want me to believe for you I have to bleed. You want me to believe nobody will succeed. You want me to Picture Perfect van Ammo. In Lucas en Air RTV Maastricht. Heerlijk gitaarwerk hoor. Daar gaan we flink tegenaan vandaag. Een mooie energieke uitzending met Martijn, CJ en Bas van Ammo en Lucas en Air dus. En dan wil ik ook wel even de toelichting van deze plaat horen. Wie kan dat doen? Als ik mag starten, ja. Dit Ja, is tuurlijk. voor mij uit in ieder geval, ja, natuurlijk heel erg stevig zoals we van houden. Maar dit is wel geschreven met satire. Oké. In de zin van, you want me to believe, no. Daar wordt je heel veel opgedragen, daar wordt je heel veel opgedrongen. We kiezen onze eigen weg. We hebben onze eigen visie. We hebben onze eigen wijsheden. We kiezen onze eigen leraren. Daar gaat het eigenlijk over in een notendop. Ja, inderdaad. En zo weer een boodschap duidelijk erbij dus. En als jullie dan bezig zijn met de repetities, dat kan er dan ook stevig tegenaan gaan en natuurlijk neem ik aan. Zijn er dan ook dingen misschien waar jullie het wel eens oneens over zijn op een plaats bij het schrijven van een plaat Maar bij, zeker, bij het werk? Maar weinig eigenlijk, toch? Ik heb het komt voor. Het komt voor. En waar gaat het zoiets dan over? Hij is dan meestal, kan hij dan niet, of is hij dan niet. En dan gaan wij muziek schrijven. En hebben we geen last van die twee, weet je wel. Nee, is al loderij, maar... nee, dat komt voor. En dat heeft gewoon alleen maar te maken van... de ene ziet het zo, of ik heb het zo bedacht. En wat de ander er ook van vindt. Of, het maakt niet uit, want... het is gewoon muziek. En je komt er samen uit, je maakt samen één mooi product, om het zo maar te zeggen. En beide visies kloppen. Alleen iemand heeft net een andere invalshoek, waardoor een riff anders aan kan voelen, anders overkomt. Mm-hmm. Maar het is er nooit voor gekomen dat we er niet uit zijn gekomen. Nee, want ik kan me het ook eigenlijk niet echt voor de geest halen. Maar als het zo zou zijn, we komen er altijd uit. Ja. En waar ik me ook in afvraag is, jullie zitten natuurlijk in het heftige genre. Dat mag meer dan duidelijk zijn. Maar hoe zorg je dan dat het niet te heftig wordt tot het echt alleen maar gescheur is als dat logisch klinkt? Of kan het niet te heftig? Is dat helemaal niet mogelijk? Ja, in mijn ogen persoonlijk kan het niet te heftig. Nee? Nee. Wat wij wel hebben is natuurlijk, we hebben die hip-hop sound een beetje erin vermengd. Dat is toch wat commerciëler dan metal, zeg maar. Dus doordat je erover rijmt en rapt, is het toch al wat minder hard, denk ik. Dus ik denk dat wij niet over dat randje kunnen met Ammo, of niet gaan in ieder geval. Wat we ook proberen kunnen wellicht wel. We kunnen dat zeker, maar... Wat we ook proberen neer te zetten is dat het niet alleen maar bam is, maar het is ook van, en dan komt de bam weer. Het is een beetje, we spelen een beetje met het inslagmoment, zeg maar. Dus er zit toch een bepaalde dynamiek in inderdaad, waar je dan een beetje naar moet luisteren inderdaad. En dat gaan we dan ook zeker nog doen straks. We hebben nog genoeg muziek klaarstaan van Ammo, maar eerst nog even door naar Luke Combs, zijn nieuwste plaat en Lucas Nair. Heb je vragen aan de bandleden van Ammo, stuur ze vooral door. Kinda like an old John boat on some largemouth water. Kinda like that breeze that blows through a sweet home holler. I can't leave your loving alone. Where you are is where I belong. Now I hope I ain't coming on too
looks like you do too. I just wanna make love, wake up next to you, no makeup, baby. Nothing beats that view. I guess what it comes down to is I just wanna be by you. Love it when your bedseat blues slide to the middle. I'm stuck to you like glue on your hip, like a pistol. Wanna find me, you ain't gotta look far. There's nothing that can pull us apart. I hope I ain't coming on too strong. Just wanna hold you close, baby. Kinda looks like you do too. I just wanna make love, wake up next to you and no makeup, baby. Nothing beats that view. I guess what it comes down to is I just wanna be by you. If the day ends in white, if the sun or the moon's hanging up in the sky, I hope I ain't coming on too strong. Just wanna hold you close, baby. Kinda looks like you do too. I just wanna make love, wake up next to you and no makeup, baby. Nothing beats that view. I guess what it comes down to is I just wanna be by you. Je luistert naar Lucas on Air. Hey, it's 9 o'clock. The boys are all over. They talking that talk like they ain't getting older. They wanna go out, get some names and some numbers, find some tins in a bar with a tab they can cover. Oh, they beg me to go, but I'm staying home, 'cause you already know. Yeah, they talking about girls, but I got a woman. Yeah, I got a woman right here in my hands. They talking about girls, but I got a woman. Yeah, I got a woman. Oh yeah, and she got a man. Yeah, one of a kind. Yeah, one in a million. Supernatural high, got me up to the ceiling. Baby, good as you look, without even trying. Turn this house to a home, whatever you want, girl, I'ma provide you. You're all that I need. It's hard to believe that used to be me. Just talking about girls, but I got a woman. Yeah, I got a woman right here in my hands. They talking about girls, but I got a woman. Yeah, I got a woman. Oh yeah, and she got a man. Come on.
van Kane Brown. Vandaag uitgekomen Woman in Lucas on Air op RTV Maastricht als afsluiter in het eerste uur. Maar we gaan er nog een uurtje tegenaan met Emmo. We hebben nog genoeg knalplaten klaarstaan van Emmo. Dus we gaan er nog volop tegenaan het komende uur natuurlijk. Tussen 8 en 9 nog in Lucas on Air. Heb je vragen voor de bandleden aan tafel, dan laat het vooral weten via social media. Facebook, YouTube en Instagram zijn we live. Maar je kunt ook een appje sturen via WhatsApp 06 13 04 8885. Mag alles zijn, want ik stel wel alle vragen. Maar het mag van alles zijn wat dat betreft. En voor jullie is de avond nog jong, begrijp ik overigens. Ja, dat klopt. Bas moet helaas dadelijk werken, dus die heeft zijn verplichtingen. En ik ga dadelijk terug naar Heerlen, naar Café Bluff. Want er spelen meerdere hardcore bandjes vanavond. Kijk. Dus dan gaan we de scene weer supporten. Zeker. En dan zelf ook instrumenten op moeten pakken of gewoon aanwezig zijn? En, alleen aanwezig zijn en scouten. Ja. Wanneer staan jullie zelf weer op het podium binnenkort? Voorlopig hebben wij niks opstaan. Jij weet de datums wel uit je hoofd. Ja, nou, we hebben toevallig laatst een cancellation binnengekregen. We zouden nog een radioshow in Rotterdam bij Girl Power Radio, maar die gaat verplaatst worden. Dus dat was de dichtstbijzijnde show. Wat hebben we nog meer staan? Moet je me te goed houden. Social media weet dat beter dan ik. Daarom. Jullie hebben wel rondom de release natuurlijk ook iets heel leuks gedaan. Daar gaan we het zo meteen in de battle nog even over hebben. Wat dat betreft, want daar zit het ook wel in. Wat ik wel leuk vond, is we hebben natuurlijk hier die stroboscoop lampen hangen in de studio. Die bij jullie muziek heel erg toepasselijk zijn. We zeggen vaak, als ik op het podium sta, dan zie je nauwelijks eigenlijk het publiek in de zaal staan. Vaak wel. Vaak zie je inderdaad bitter weinig. En met name toch ook wel de grotere venues. Die hebben super verlichting. Dus dat flitst, dat blitst van alle kanten. En daar moet je ook flink mee uitkijken. Ik had al verteld. Ik heb een keer mijn enkelbanden over gehad. Doordat zo'n stroboscoop begon met flikkeren. En ik net sprong en toen niet zag waar ik neerkwam. En toen kon ik na afloop naar het ziekenhuis. ja, wel na afloop. Na afloop. Ik heb de show afgemaakt. Dus wel de show afgemaakt. Show must go on wat dat betreft, letterlijk inderdaad. Maar ik neem aan dat het wel de ambitie is om toch nog wel te gaan spelen. En zo bijvoorbeeld ook in Maastricht hebben we sinds kort ook het echte heavy metal festival ook, wat een heel groot succes was. Salve of Heaven. Dat zou passen bij jullie. Dat zou 100% bij ons passen. Dus mocht Maurice luisteren, wij houden ons aanbevolen. Dat zouden we graag doen. Ja. Je bent er zelf heen geweest of gaat er heen? Nee, ik ben er niet heen geweest. Mijn vrouw die heeft er gewerkt. Dit jaar ga ik er wel heen. Oké. Ja, het viel voor mij min of meer. Ja, er is nog een groter festival genaamd Graspop. Daar ging ik vorig jaar naartoe. Daar zou ik al die bands al zien. Dus dat was een beetje dubbelop. En dan moet je op een gegeven ogenblik ook keuzes voor maken van waar ga ik naartoe en waar niet. Maar het is wel een beetje inspiratie opdoen ook. 100%. Dus dit jaar kies ik voor South of Heaven. Ja, inderdaad. Nou, het was echt een heel groot succes in Maastricht hier. En er kwamen ook superveel mensen op af. Dus dat bleek zeker voor herhaling vatbaar te zijn. Voor wat we van de eerste keer ervan gezien hebben natuurlijk. Wij gaan langzamerhand richting het nieuws van 8 uur voor de mensen thuis. Die zijn er mee aan het kijken en het zijn. Dat kun je doen op allerlei verschillende manieren. Je kunt op de beste kwaliteit overigens kijken op de website van RTV Maastricht. Daar kijk het live radio. Maar heb je dus vragen aan de heren hier aan tafel, die zijn van harte welkom. Dat vinden we alleen maar leuk. Of bijdragen. Stuur ze vooral door via 06 1304 8885 op WhatsApp of via Facebook, YouTube en Instagram. Tot zo na het nieuws. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Een mogelijke aanslag op een Joodse school in Heemstede is voorkomen. 2 minderjarige verdachten zijn opgepakt. De jongens van 14 en 17 uit Amsterdam werden 's nachts aangehouden na verdacht gedrag. In de buurt van het pand werden mogelijk explosieve materialen gevonden. De politie hield de locatie al langer in de gaten vanwege eerdere incidenten bij Joodse instellingen. De zaak maakt deel uit van een bredere reeks dreigingen en aanslagen in Nederland, met name gericht tegen Joden. De ontsnapte gevangene in Utrecht is vanmiddag weer opgepakt na een achtervolging waarbij waarschuwingsschoten zijn gelost. De man was gewapend, maar bij de arrestatie raakte er niemand gewond. Hij ontsnapte eerder vandaag na een worsteling met bewakers in het Diakonessenhuis. Daarbij wist hij een vuurwapen te bemachtigen. Agenten achtervolgden hem in de buurt van de Rubenslaan en hielden hem daar aan. Omwonenden hoorden schoten en zagen veel politie op de been. Premier Jette roept Forum voor Democratie-leider De Vos op om afstand te nemen van antisemitisme binnen haar partij. Volgens hem zijn er duidelijke signalen dat Forumleden over de grens zijn gegaan. Niet eerder sprak Jette zich daar als premier zo expliciet over uit. Aanleiding zijn berichten over lokale FVD'ers met banden met extreemrechtse groeperingen. Maar De Vos doet niets en spreekt van bemoeienis met interne zaken. Jette benadrukt dat antisemitisme nergens thuis hoort, ook niet in de politiek.
En Rusland wil wel stoppen met het delen van inlichtingen met Iran over Amerikaanse doelen als de VS dezelfde steun aan Oekraïne staken. Dat meldt Politico op basis van ingewijden. Het voorstel zou zijn gedaan namens president Poetin, maar is door de Amerikanen afgewezen. In Europa leidt het plan tot zorgen over groeiend wantrouwen tussen de VS en de bondgenoten. Volgens de Wall Street Journal deelt Rusland al langer inlichtingen met Iran. Oekraïne kan niet zonder Amerikaanse inlichtingensteun. Het weer, het blijft droog. In het midden en noorden van het land kan vannacht mist ontstaan. Het wordt dan 0 tot 3 graden bij een zwakke tot matige noordoostenwind. Morgen is het een bewolkte dag, maar wel droog bij 7 tot 13 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Dit is Lucas On Air. Ja, dit is wel een van de wat heftigere country platen. Als we dan toch de country rock vandaag er ook wel aan het bijpakken zijn. Dat doen we in het tweede uur van Lucas Leer op RTV Maastricht, 20 maart 2026. En het is al een hele leuke uitzending met CJ, Martijn en Bas van de band Ammo. En ik hoop dat jullie ook een beetje leuk vinden tot u toe. Zeer zeker. Heel leuk, absoluut. Nou, dat is goed om te horen. We hebben het hele eerste uur al gehad over het soort muziek wat jullie maken. Wat was de bestempel ook alweer precies als we er een stempel op kunnen plakken? Rap metal. Rapcore, rap metal. Daar zijn we al naar aan het luisteren. Maar het heeft veel verschillende takken, veel verschillende nuances. En het is alleen maar leuk om die te ontdekken, deze uitzending. Zoals we al weten, Bas, zowel voor jou als voor de CJ en Martijn. Natuurlijk is Ammo niet het enige wat jullie doen. En dat is ook een vraag die ik binnen heb gekregen van Ron. Want hij vraagt, wat voor een muziek maken jullie nog meer? Wat voor een bands spelen jullie nog meer in? Nou, zullen we de klok rondgaan? Dan? Ja, goed. Nou, dan ga ik beginnen. Nou, buiten Ammo om speel ik ook nog in Reverse the Flow en in Promiel Kartel. En dat is beide ook hardcore. Alleen daar wordt de traditionele hardcore zang gebruikt. Het echte schreeuwen en niet echt het rappen, zeg maar. Okay. Wat het onderscheid maakt met Ammo. Mm-hmm. En dat is hartstikke leuk om te doen. Ja, en aanhakend op wat je in het eerste uur zei, omdat je dan toch
je aansluiten bij Ammo, maar dacht van, dat is toch een beetje anders. Dat die twijfel erin wat daarin zat. Waardoor was je dan uiteindelijk toch van, oh ja, ik vind dat toch ook wel gaaf. Nou ja, zoals ik toen straks al aangaf van, ik mis, ze hadden toen nog tijd 1 gitarist. En ik had zoiets van, ja, het klinkt super dik, super vet, maar ik mis een gitaarlijn. Ja, toen zeiden hun van, ja, dan kom er maar bij. En zodoende. En toen heb ik de gitaarlijn geschreven en ja. Het muzikaal uitgebreid, wat dat betreft. En toen klikte het. Toen klikte het inderdaad. Ja. Nou, dat is alleen maar goed. Bas, bij jou weten we het antwoord al een beetje. Ik zal de LP die achter me staat al even erbij pakken. Het antwoord voor jou. Ja, dat is dus Downshot. Een band die is opgericht geworden in 1995 reeds. Een M-Town hardcore band, dus uit Maastricht. Is een beetje vergelijkbaar met Ammo. Zei dat het wat harder is, zeg maar. Maar ook Downshot heeft wel een beetje die hip-hop feel, zo nu en dan. Het is altijd een 2-MC-band geweest. Alleen nu op dit moment doe ik het alleen. Als frontman. Ja, het is een mooie EP. Achterop ook de prachtige skyline van Maastricht. Ja, en een bandfoto genomen in Friturica, als je dat wat zegt. Ah, ja, zeker. Zeker dat we dat hadden. Een keer een item opgedraaid bij ja, dat was onze hangout. Daar kwamen we altijd destijds. Nou, dit is ook wat dat betreft natuurlijk veel petten op. Je hebt hier ook wel nog een pet van Ammo bij dan, hè? Dus het staat Klopt. dicht bij elkaar wat dat betreft, hè? Het staat dicht bij elkaar, net zoals ook zijn bands. Dat is één grote familie. Ja, precies. Dus dat is alleen maar leuk in het genre natuurlijk. En CJ, we maken het rondje af, hè? Ja, verschillende andere projecten. Point Break, dat draait al een aantal jaren. Hoort ook bij de familie. Kijk, dank je. Het draait al een aantal jaren, is stevig machtig dansbaar. Met een duidelijke inslag naar hip-hop, maar ook richting de funk en de soul. En een beetje de dingen doen met een positieve boodschap ook. Ik heb als solo-artiest, als de Struikrover, als MC-naam ben ik hip-hop actief. Ook met de Murder Mike Nights, ook weer een Café Bluff. Wordt daar georganiseerd. En sinds kort een nieuw project, Javelin Scan. En dat gaat meer naar de klassieke zang met begeleiding piano, gitaar. Kijk, dus zelfs dat ook al, hè? Dus van veel markten thuis wat dat betreft. En alleen maar leuk om te ontdekken hoe muzikaal jullie dat betreft zijn. Als jullie in elk geval op het podium staan, dan kunnen het de late uurtjes worden. En John Party schreef daar ook een plaat over. Een Night Shift in de tweede uur van Lucas Nair op RTV Maastricht. It's been a wreck, me, week 60 plus from dawn to dusk in the red dirt heat. Busting it up for a couple of bucks, but it ain't no thing. Just another day till I'm on my way to them cool, cool sheets. And you and me working on the night shift, baby. Dying for your touch like crazy. Racking up the overtime hours, loving how we're working on the night shift, baby. Gonna rock it right. No need to talk, I know what you want and what you like. Cause I do too, yeah, I love how you leave on the lights. Not a thing between you and me, and it feels so nice when you and I are working on the night shift, baby. Dying for your touch like crazy. Racking up the overtime hours, loving how we're working on the night shift, baby. It's been a wreck, me, week. Oh, but who needs sleep? When you're working on the night shift, baby. Dying for your touch like crazy. Racking up the overtime hours, loving how we're working on the night shift, baby. Loving how we're working on the night shift. Loving how we're working on the night shift. Working on the night shift.
Lucas on Air. Lucas Lejeune. All of my friends can't quit talking about you. They've never been like this before. The way that you turn every head that's around you the second you walk through the door. Safe to say that you made me insane, even crazy. Got my whole world upside down. And I know that you know that I know a lot of folks, but honey, there just ain't no doubt. I've never met anyone like you. Darling, you're one in a million. God couldn't do it again if he tried to. I've never met anyone like you. Like you. It's the side that you pick on the sidewalk, and the songs that you pick at the bar. It's all in the way that you talk to your mama. Yeah, you got some kind of heart. I've never met anyone like you. Darling, you're one in a million. God couldn't do it again if he tried to. I've never met anyone like you. 'Cause you said it was us till the end. Then you went and hooked up with my friend. And you blamed it on me, left me crying in pieces. Damn, what a piece of Ella Langley, Never Met Anyone Like You. In Lucas on Air op RTV Maastricht. Ja, dit is een countryplaat die heel rustig begint en dan heel heftig wordt in country termen. Ja, jullie kijken natuurlijk erop van, oh, dat stelt allemaal niks voor. Is ook wel terecht natuurlijk. Maar ik probeer dan toch een beetje de wat heftigere countryplaten over uit te kiezen, wat dat betreft. We hebben het hier in de studio al over iets heel erg leuks. Namelijk over ook de maatschappelijke rol die Emo heeft. Want zoals gezegd, de scene die is al heel hecht. Hè? Jullie zijn dan wel onderdeel van meerdere projecten ook, maar kennen al die andere projecten en al die andere bands ook. Nu geef je aan dat jullie volgende week ook gaan helpen met een musicvideo. Ja, komende zondag gaan de nieuwkomers Brain Damage die gaan hun eerste clipje opnemen. En dan hebben ze natuurlijk een hoop figuranten nodig. En dus dan treedt Emo aan, Reverse Flow, Promilkartel. En iedereen die erbij wil zijn. Dus iedereen is welkom. En dat is natuurlijk in het genre waarin jullie zitten. Maar Bas, jij hebt het de hele tijd over je goede relatie met Thomas Schelens, een naam die we wel kennen. Kijk, in Thomas Schelens, ja. En dat jullie daar ook een plaat mee willen gaan opnemen. Nou, ik weet niet of Emo dat per se wil doen, maar ik wil dat sowieso doen. Ik wil echt eens mijn stevigere muziek gaan brengen en dan zijn engelenvocalen eroverheen gooien. Want die man heeft een geweldige stem. Als je hem hoort praten, hij is heel rauw en heel hees. Maar als ik het zingen, is het net een engel. Ja, dus het is prachtig wat hij doet. En als ik dan denk aan een band als Life of Agony bijvoorbeeld, die doen dat dus ook. En ik vind dat super mooi. Ik vind dat echt heel vet. Ik wil kijken wat ik daarmee zou kunnen. Dat lijkt me heel vet. En daar hebben we het gisteren nog over gehad toen hij bij mij was. Ja, inderdaad. Nou, en zo ook een perfecte voorbereiding op vandaag ook gehad. Maar zo zie je maar weer hoe de lijnen lopen hier in Maastricht. Maar goed, het is natuurlijk ook niet heel groot in Limburg. Maar alleen maar leuk om te zien wat er voor een combinaties allemaal mogelijk zijn. Want dat is ook precies het moment natuurlijk voor Lucas on Air van kwart over 8 of 8:30. Altijd een beetje de horizon verbreden nog naar verleden gasten in Lucas on Air. We gaan nu naar de plaat van de maand. Dat is Seal met Still Dreamin'. Maar voordat we dat gaan doen, lastige keuze. Maar één van jullie platen, mag er maar eentje zijn, mag plaat van de maand worden. Maar dat moet er wel één worden gekozen. Welke wordt dat dan? Van de nieuwe? Ja. Mag alles zijn. Mag ik hem erin gooien en dan kijken wat jullie ervan vinden? Natuurlijk. Staat je vrij. Mijn voorkeur gaat uit naar Bad Rap. Wat zeg jij, CJ?
CJ kijkt er een beetje bedenkelijk bij. Die denkt, oh, die hoeft het maar eentjes. Ze zijn allemaal goed. dat zeg ik niet zonder naast mijn schoenen te lopen. Ja, Bad Rap is wel een knaller. Ja, ik denk het ook eigenlijk wel. Ik denk dat Bad Rap het... Nou, dan zijn ze het er helemaal goed over eens. Staat die genoteerd als toekomstig plaat van de maand. En komen we daar natuurlijk in de toekomst nog op terug. Voor nu, Super Still tof. Dreamin'. Uiteraard, zeker. Ja. Alleen maar goed. Still Dreamin' van Seal is deze maand plaat van de maand. Je luistert naar Lucas On Air. Hey, ik ben Seal en dit is mijn liedje Still Dreaming. Nu, plaat van de maand bij Lucas On Air. Scotch and weed aren't things that I need. Just to be with you is all I ever want to do. With those sweet eyes you made me realize the no one from above could ever tear us apart. And when you took my hand, I was in Wonderland, and I still can't believe it. Feels like I'm dreaming. Feels like I'm dreaming. Sun or rain, you won't hear me complain. Like the stories in love songs, could you be the one? With those sweet eyes, you made me realize that no one from above could ever tear us apart. And when you took my hand, I was in Wonderland, and I still can't believe it. Feels like I'm dreaming. Feels like I'm dreaming. What if forever's just a lie and fade before we know it? We'll decide. What if my world falls apart and you break my heart? Because I can't believe it. Feels like I'm dreaming. Those sweet eyes make me realize that no one from above could ever tear us apart. And when you took my hand, I was in Wonderland, and I know I can't believe it. Feels like we're dreaming. We are still dreaming. Seal met Still Dreamin' als plaat van de maand in Lucas Nee. Hier zitten ook wat rockklanken in. Maar we gaan die rockklanken alleen nog maar doorzetten voor de battle waar we nu naar verder gaan. Want daar zetten we in dit geval 2 bands tegenover elkaar die in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas Nee. En waar de huidige gasten dan een mening mogen vormen. Ik denk dat jullie de bui al een beetje voelen aankomen welke kant ik op ga. Sugar Punch met His Girl Now tegenover Johnny Payment met Be Quiet. Natuurlijk 2 bevriende bands in jullie vorm. Maar ook voor een hele specifieke reden, want jullie hebben in oktober ook nog samen met ze op het podium gestaan. Ja, dat klopt inderdaad. En dat was dus tijdens de CD-presentatie van Warmonger, maar ook tijdens de LP-release van Johnny Payment. Maar wij moeten dus daaruit kiezen welke de beste is. Nou ja, welke de beste is. Ik wil het voornamelijk als aanleiding gebruiken om toch even terug te blikken op die avond. Hoe was dat? Ja, hoe ging dat? Dat was een superavond. Dat was helemaal te gek. Het was in de azijnfabriek in Roermond, ons wel bekend. Een heel leuk podium. Ik weet niet of je daar wel eens bent geweest. Zeker. Ik heb er zelfs een poster van Lucas On Air achtergelaten. Ah, nou kijk. Ja, en wij werden daar uiteraard met open armen dus ontvangen. Die mensen zijn ontzettend gastvrij. Absoluut. Er zijn veel mensen komen kijken. We hebben een hele mooie omzet kunnen maken. We hebben als band zijnde van elkaar merchandise te kopen. Ik weet dat ik toen de nieuwe Johnny Payment kocht. En dat zij toen ook de nieuwe Ammo kochten. Dat is wel leuk. Dat was wel leuk, ja.
Ja, en zodoende dus dat je er toch een mooi genre van kunt, of een leuke avond kunt van maken in het genre. Hoewel jullie misschien in vergelijking met hun misschien wel een stapje erboven zitten qua heftigheid. Of hoe zou jij het afwegen? We gaan wat steviger, ja. Maar het is natuurlijk hoe je het ook bekijkt. Dus ze gaan natuurlijk behoorlijk heftig. Wij gaan, het is net niet dezelfde muziekstijl, zeg maar. Maar het past wel goed bij elkaar. Absoluut. En het mooie voor het publiek is dan, kijk, als jij de hele avond 3 bands of 4 bands kijkt en het is echt allemaal precies hetzelfde genre, dat gaat saai worden. Ja, dan luister je door. En als er een beetje beetje verschil in zit, die is iets harder, die is iets lichter, iets softer, dan heb je echt een leuke avond. Maar de band zelf ook, en dat merk je aan de sfeer. Ja, zeker. Nou, dan gaan we nog een beetje die avond herleven dus met onder andere muziek luisteren naar van Sugar Punch en van Johnny Payment dus, zoals gezegd. Sugar Punch met His Girl Now en daarna Johnny Payment met Be Quiet in the Battle van Lucas On Air. En je kunt je voorkeur dus gewoon doorgeven voor welke van deze twee moet er volgende week weer in de playlist staan in Lucas On Air. You were always playing with my heart, collected plenty of scars, driving fists through the rest. You almost had me fooled that this was something good. Well, I can't say that I'm sad that I dodged the bullet, 'cause I'm his girl now, and I'm glad we never worked it out and be bad together. There's no doubt, even if you hadn't mattered, no, it wouldn't matter, 'cause you're still not in my happily ever after. Who do you think that I am? You call and I'll come running. Well, it won't happen again, because I know who's calling. Must be convenient for you to keep me around like you do. You got a lot of problems and I ain't gonna solve them, 'cause I'm his girl now, and I'm glad we never worked it out and be bad together. There's no doubt, even if you hadn't mattered, no, it wouldn't matter, 'cause you're still not in my happily ever after. Happily ever after. Who do you think that you are? Who do you think that you are? Who do you think that I am? Who do you think that I am? Who do you think that I am? His girl now, his girl now. Worked it out, we never worked it together. There's no doubt, even if you hadn't, wouldn't matter, 'cause you're still not in my. 'Cause you're boy now, and we know. Worked it out, we never worked it together. There's no doubt, even if you hadn't, 'cause you're still not in my happily ever after. Lucas On Air. Lucas Lejeune. Sunday evening, me, my friends and I, we're gonna have a party. I'm Luke, get fresh and fly. Doing shots, drinking beer, party all night long. But then the other moment, everything went wrong. Shh, be quiet, you piss somebody off like me, motherfucker. When you knock me off my shoes, you hit me on my head when my back was turned to you. I didn't see it coming, I didn't have a clue. Shut up, be quiet, you piss somebody off like me, motherfucker. When you knock me out, it's cold. I'm lying here, lying on the floor. You didn't give a crap, you only wanna score. I'm alone, and you got
family, friends are working every day. There's a prison in my hand. There's nobody who can help me now, it makes me fucking mad. Shh, be quiet, you piss somebody off like me. Motherfucker, why you knock me off my shoes? You hit me on my head when my back was turned to you. I didn't see it coming, I didn't have a clue. Shut up, be quiet, you piss somebody off like me. Motherfucker, why you knock me out, it's cold. I'm lying here, lying on the floor. You didn't give a crap, you only wanna score. Shut up, motherfucker, I don't wanna hear your side. Even if you wanted to, your story is decline. There's no denying it, you never had control. Karma is a bitch, you're on her wishing wall. Shh, be quiet, you piss somebody off like me. Motherfucker, where you knock me off my shoes. You hit me on my head when my back was to you. I didn't see it coming, I didn't have a clue. Shut up, be quiet, you piss somebody off like me. Motherfucker, where you knock me out, it's cold. I'm lying here, lying on the floor. You didn't give a crap, you only wanna score. Shut up. Johnny Payman, Be Quiet. En daarvoor dus Sugar Punch met His Girl Now. Ja, jullie kennen natuurlijk de bands en de muziek van In en Uit. Wat vind je dan van de muziek als je naar luistert, Bas? Ik vind het heel leuke muziek. Ik vind ook dat ik eigenlijk geen keuze hierin moet maken. Dat is lastig. Ja. Wil je dat ik dat doe? Een keuze maken? Nou, meer misschien wat je van de platen zelf vindt. Als je dan luistert, waar hoor jij de verschillen in dan? Wat daar meer op te focussen? Duidelijk de vocals natuurlijk. Ja. De ene is natuurlijk vrouwelijk en heel mooi en liefelijk gezongen. En de andere is dan wat meer ruiger, zeg maar. En natuurlijk uiteraard is op Johnny Payman. En misschien is het dan ook wel slim om te vermelden dat zij dat wel willen aanpassen. Want ze zijn op zoek naar een frontman. Ze willen echt een zanger. Dat is veranderd. Toen zij hier de laatste keer te gast zijn geweest. Dus. Ja. Dat hebben ze onlangs op socials gezet. Niet heel lang geleden, een paar dagen terug zag ik het voorbij komen. Ja, dus een nieuwe aanpak. Nou ja, wie weet dat zij met nieuwe muziek ook al eens een keer aanschuiven. Ze zijn natuurlijk van harte welkom. En dat dan kunnen toelichten. Maar alleen maar helder inderdaad. Maar zeker qua vocals het werk. Maar we laten de luisteraars de lastige keuze voor jullie maken. Dat is beter, ja. Jullie kunnen geen keuze maken. Nee, dat zou niet fijn zijn. We willen geen vijanden maken wat dat betreft. Wie er volgende week in de playlist nog staan, je kan het stemmen via @LucasOnAir op social media. Maar zodoende wil ik voornamelijk gewoon de artiesten en de bands die in het verleden te gast zijn geweest bij de show ook wat extra airtime geven, maar ook als dank voor dat ze toen zijn langsgekomen, maar ook wat bij het programma blijven betrekken wat dat betreft. Hetzelfde geldt voor Ditch the Volume, want vorige week hadden we wat EDM muziek in de show, dus kon Ditch the Volume daar goed op aansluiten. En Ditch the Volume heeft toen gewonnen met Nice to Meet You. And try something new and try to find someone else, but I'm used to you. Baby, I was thinking about the other day, that the silence between us had a lot to say. And now I know a long while, you're the reason that I loved life, but you kept me from falling sometimes. I guess I'm not okay. It was nice to meet you, just let my loneliness feed you. I will never go back to the place where we met, cause I'm full of regret and I can't get you out of my head. It was nice to meet you, just let my loneliness feed you. And babe, I already knew that you found someone else. Now I wish you well, and I'm trying to move on. Was wondering, how could I be so blind? Cause this world had opened up to me, wasn't even hard to find. I didn't even notice, I swallowed all my pride. And when I heard that you found someone else, I knew I was dead inside. And now I know a long while, you're the reason that I love life, but you keep me from falling all this time. You make me feel okay. I know it's been a long while since I realized that I love life, but you keep me by your side. You make me
feel so safe. It is nice to meet you. Don't let my loneliness fit you. And I hope that you know I just want to go back to the place where we met. Cause I can't get you out of my head. It is nice to meet you. Don't let my loneliness fit you. And I just want you to know that I found someone else. And I'm doing well now that I've moved on. It is nice to meet you. Don't let my loneliness fit you. And I hope that you know I just want to go back to the place where we met. Cause I can't get you out of my head. It is nice to meet you. Don't let my loneliness fit you. And I just want you to know that I found someone else. And I'm doing well now that I've moved on. Nice to meet you van Digital Volume als winnaar van de battle van de vorige week. En je kunt dus je voorkeur voor de volgende week alweer doorgeven in Lucas en Air op RTV Maastricht. Maar voor nu gaan we nog wat muziek van Ammo draaien. En dan gaan we ietsjes verder de geschiedenis in van de band. Want we hebben het tot dusver nummers gedraaid van het nieuwste album. Maar uiteraard heeft Ammo daarvoor nog veel meer muziek gemaakt. De Lockdown Sessions in 2021. Dat was een album waar onder andere de plaat Suppression op staat. Om misschien even het verschil uit te leggen of de vergelijking te maken. Verschilt de muziek als je nu dit album van nu erbij pakt en van toen? Ik denk ietsje, zeker weten. Maar wat wij sowieso als inspiratiebron destijds hadden was dus die hele lockdown-periode. Want het is toen ook uitgekomen. Toen we er middenin zaten en ik weet dat wij dus, toen we die clip opnamen, mochten we volgens mij niet eens buiten zijn. Dat was allemaal stiekem. En ik weet ook dat wij urenlang hebben zitten editen in mijn mancave, terwijl we eigenlijk niet met zoveel mensen bij elkaar mochten zijn. Dat was een hele rare periode was dat. Dus dat was de inspiratie voor dat liedje, waar eigenlijk het leeuwenul van de tekst komt van hem. Tenminste, hij kwam met de eerste stukken en het gaat eigenlijk daarover, over die tijd. Ja. Goed, dat is redelijk duidelijk, ook met de titel van het album natuurlijk en allerlei verhalen en titels die je tegenkomt op het album zelf. Maar en muzikaal technisch gezien, hebben jullie daar een andere stijl misschien toen nog? Nou ja, we hadden toen nog maar 1 gitarist. Martijn was er toen nog niet bij, dus dat hoor je misschien ook wel terug daaraan. Ja. En in welke vorm verschilt dat dan precies met nu? Hoe zou je dat beschrijven? Dat heeft er dan mee te maken, bijvoorbeeld, je mist dan een tweede gitaarlijn of je doet een stuk dubbelstemmig en dat geeft dan die extra punch aan een nummer. En ik zat er toen nog niet bij, maar wat ze toen neerzetten gewoon, dat heeft al een punch. Dat gaan ze dadelijk zelf wel luisteren voor allemaal. Maar dat is dan wat je mist. Ja, dus zo kun je het een beetje aankleden en zo is de band dus ook gegroeid. Hè? Een beetje, dat is wat ik wil beschrijven door de tijd. Maar desalniettemin een album wat ook best wel veel beluisterd is als je online naar de streams kijkt en zo. Het heeft het goed gedaan. Volgens verwachting? Gelukkig wel. Ik denk dat het... Ja, volgens verwachting wil ik niet per definitie zeggen. Die hadden wij niet zozeer, die verwachting. Het was meer een uiting. En dan voornamelijk van frustratie. In die tijd kon je niks meer. Alles stopte. Je kon geen live show meer doen. Je kon niet meer naar een kroeg toe. Je kon niet eens meer zelf je muziek spelen in de repetitieruimte. Je mocht niet samenkomen. Het was een hele rare tijd. En ik denk dat wij met dat liedje daar wel uiting aan hebben kunnen geven. Ja, dat allemaal in woorden hebben kunnen zetten. Suppression dus. We gaan naar luisteren. Suppress fire, all silence my barrel, this cannons make the bang and louder. Be fearsome and proud of that, and know that I ain't a doubter. I don't doubt myself, I don't doubt real people. I doubt the violence and the evil that is leaking from the stupid. Fuck fame, fuck money, fuck pride, fuck Cupid. I am blessed to know that our knowledge is ruined. Yes, we got guns for sale, we got guns for hire. You better make sure you don't trip on the wires. It's the wireless data, the 5G internet. Feeling kinda shaky and we don't know the grand effect. I know that my frequency is high on level with me, my person and I love the herbs that I bless from the sky. No suppression can exist in my spiritual drive. No suppression can exist in my spiritual drive. I will never roll over and die. Freedom is not quiet, and we don't get to stand by the side. This is between you and I. Fuck off with your sickness and lies. Fuck off when your brain will be fried. I will never roll over and die. This is between you and I. The best was got best and oppression. Their greatest obsession. Think of a going license to exploit. So that this is void, but we are getting annoyed. But think of that now. Do it like that,
but this come between you and I. Will never rain down from the sky. I will never roll over and die. Freedom is not quiet, and we don't get to stand by the side. This is between you and I. Fuck off into sickness and lies. Fuck off and your brain will be fried. I will never roll over and die. This is between you and I. I will never roll over and die. This is between you and I. I will never roll over and die. This is between you and I. I will never roll over and die. This is between you and I. I will never roll over and die. This is between you and I. This is not me saying hi, this is me saying bye-bye. No more lies. I wanna see no more weakness in this disguise. I wanna see the lights. I wanna see the light shine bright in my life. And we don't get to stand by the side. This is between you and I. Fuck off with your sickness and lies. Fuck off and your brain will be fried. I will never roll over and die. This is between you and I. Suppression van Ammo dus in Lucas on Air op RTV Maastricht. Zometeen nog Troll die we ook nog klaar hebben staan. Maar genoeg dus om nog te bespreken. Ja, waar werken jullie op dit moment nog aan? Wat ligt er nog op de plank? Wat komt er nog aan namens Ammo? Toevallig hebben we afgelopen repetitie erover gehad, we moeten weer een nieuw nummer gaan maken. Weet je nog wat ik al zei? Ja, dat klopt. Ik dacht, we hebben nu een set van 22 liedjes, dat is behoorlijk is dat. Dus dat is veel meer dan een uur dat wij dus kunnen spelen. Maar ja, we willen natuurlijk ook bezig blijven en uiteindelijk weer wat nieuwe dingetjes doen. Dus ik ben aan het wachten eigenlijk op wat nieuwe stukken, zodat we weer kunnen schrijven. Kijk. Dat vind ik het fijnste werken. Als men mij wat aanlevert, ons wat aanlevert, dan kunnen wij daarop schrijven. Ja, en wat we natuurlijk al weten van de band, hè, dus jullie zijn een gedeelte van wat de gasten, er zijn nog veel meer. Dat is nog wel een logistieke aanpak ook om die allemaal tegelijkertijd in de repetitieruimte te krijgen. Of hoe loopt dat zo gemiddeld? Het voordeel is, we repeteren op zondag. Dus dan is dat is ook een nadeel. Meestal iedereen maar vrij. Het nadeel is, we repeteren op zondag. Ja. Dus dan zaterdagavond kan nog wel eens laat worden. Werkgerelateerd kan het nog wel eens lastig zijn allemaal. Maar het is uiteindelijk ook van, je doet het of je doet het niet. Het is je passie en dan ga je ervoor. En dan heb je er alles voor over. Althans, zo is dat wel bij de leden van Ammo. Ja, zo denken jullie er dus wel over. Ja. Ja. Lucas, ik heb er al zo graag gezeten. Ja, ik heb je gezegd, ik heb Thomas leren kennen door mijn nachtdienst. Dus het komt regelmatig voor dat ik gewoon met maar 3 uurtjes slaap zo'n repetitie bij aan wonen ben. Dan ben ik keihard te staan brullen, terwijl ik eigenlijk heel erg moe ben. Maar ja, je hebt het ervoor over, dus dat is wat je zegt. Hè. Het is onze passie, dus ik vind het ook heel leuk. En op een gegeven moment ben je over die moeheid heen. Ze hebben daar goede koffie, dus dat komt goed. Kijk, dat scheelt inderdaad. Zo in het algemeen kun je misschien een beetje meenemen door zo'n repetitie heen dan. Hoe gaat dat over? Hebben jullie een bepaalde routine bij ja, zeker. We hebben eigenlijk in feite dat we eerst gewoon de setlist spelen. Of eigenlijk de setlist. Alle nummers wat we hebben. Dus die repeteren we dan. En daarna pakken we stukken eruit wat een beetje stroef gaat. Wat niet goed ging of wat niet lekker aanvoelde. En ja, halverwege natuurlijk even een kopje koffie. Hè, want meestal heeft Bas dan maar 2 of 3 uur geslapen. En ja, dat is eigenlijk hoe het er een beetje aan toe gaat. Oké, dus alles doorspelen en dan aan nieuwe muziek. Ja, zeker. Moeten we daar nog maar eens op verder gaan wat daar nog allemaal uit gaat komen dan natuurlijk. En we hebben nog nieuwe muziek klaarstaan. Troll hebben we zo meteen nog klaarstaan. Eerst nog Chris Young en heb je nog vragen in de laatste 20 minuten van Lucas on Air voor het weekend. Laat het vooral weten via WhatsApp. Little pickup truck on my highway, got a little boot stomp in my walk, little neon light in my Friday, got some Tennessee in my whiskey, raise a cup up if you with me. I was raised on Merle, raised on Willie, got my honky tonk attitude from Joe Dippy. Daddy did too, it's family tradition. When someone cranks it up, you can't help but listen. My upbringing sounds like George Strait singing, and I gotta give props to the radio, 'cause if you know me, I was raised on country.
It's the only reason that I survive. Every breakup and every party, it's a soundtrack to my life. It runs deep in my DNA. I was raised on Merle, raised on Willie. Got my honky-tonk attitude from Joe Dippy. Daddy did too, it's family tradition. When someone cranks it up, you can't help but listen. My upbringing sounds like George Strait singing. And I gotta give props to the radio, 'cause if you know me, I was raised on country. Learned a lot about living and a little about love. Raised on country music. And you know that's something I'm so proud of. I was raised on Merle, raised on Willie. Got my honky-tonk attitude from Joe Dippy. Daddy did too, it's family tradition. When someone cranks it up, you can't help but listen. My upbringing sounds like George Strait singing. And I gotta give props to the radio, 'cause if you know me, I was raised on country. Yeah, I was raised on country. I was raised on country. Chris Young en Raised on Country Music in Lucas on Air op RTV Maastricht. We gaan nog eens een plaatje van Emo draaien. Dat wordt het weer eens hoog tijd voor. Troll heb ik klaarstaan. Daarbij wil ik dan ook wel... ik heb ze dus voor de verhalen uitgekozen van tevoren. Dus dan wil ik hem hierbij ook wel weten. Wie kan dat doen? Het gaat over internetbullies eigenlijk. Dat is een liedje, internet trolls. Dat is een tijdje natuurlijk een heel hot thema geweest van mensen die dus dusdanig andere mensen bullyen. Waardoor er dus hele akelige dingen gebeuren. Denk bijvoorbeeld ook aan zelfmoorden en zo. Ja, dat het kan heel extreem zijn inderdaad, ja, zeker. Daar spreken we ons tegen uit eigenlijk in dat liedje. Oké. En dan vraag ik me toch af, het varieert dus heel erg van dingen waarover je schrijft. Hoe kom je dan op zo'n onderwerp? Nou, dit thema is meen aangedragen door onze voormalige gitarist Ben. Die kwam daarmee aanzetten. Die zei van ja, ik wil eigenlijk dat we een liedje daarover maken. Want dat vind ik belangrijk. En zodoende. Van al die nummers met zo'n boodschap die jullie dus hebben geschreven, wat is dan het nummer of de boodschap waar jullie dan het meeste reacties op hebben gekregen van de buitenwereld, zeg maar? Nou, eigenlijk is onze boodschap op zich ook wel in elk nummer eigenlijk zit dezelfde boodschap. Dat klinkt een beetje zo, maar het is natuurlijk in elk nummer zit toch wel dezelfde boodschap in de zin van. Hè? Maar dit nummer is specifiek op het internetbullying juist in de zin van want wat extreems iets kan gecreëerd worden door dat soort dingen. Dat is gewoon, ja, willen we het eigenlijk niet eens over hebben. Ja. Ik denk de nummers waar video's van zijn, dat wij daar wel de betere reacties op hebben. We hebben ook een liedje gedaan. Ja, Cold Sick Live met een rapper uit Hannover, Daniel Gunn, dat is een vriend van mij. Daar hebben we hele goede reacties op gehad. En ik denk eigenlijk alles wel, dat is ook zo belangrijk. Ja, waarom die jongens van Brain Damage dat doen. Niet alleen muziek, maar ook beeldmateriaal moet daarbij zijn, zeg maar. Wil je jezelf dus echt eens kunnen presenteren, dan is dat nodig. En dan krijg je ook reactie. Ja, en dat is dus, wat komt er dan zoal binnen als reacties daarop bijvoorbeeld? Met name eigenlijk mensen die het vet vinden. Ik moet zeggen dat ze over de boodschap zelf, daar praat men weinig over. Ja. Ik denk dat men dat op zich inderdaad werken doen, maar dat je zo'n tekstvelletje pakt en je gaat daarover lezen en zo. Maar als je echt bent aan het kijken naar zo'n videoclip, denk ik dat je meer kijkt naar het plaatje. Ja, inderdaad. En het plaatje is er ook zeker. Nou, het verhaal is er ook bij Troll. Daar gaan we dus naar luisteren. Van Emo in Lucas on Air op RTV Maastricht. In het laatste kwartier voordat het weekend voor de deur staat. Step inside the sickness. Are you gonna join in? Are you gonna stand by the side? Are you a witness? Are you the monster? Are you the victim? Are you the loser? Are the bully with the syndrome? And justice all around? Can I serve another round? Here, have some more discrimination. Fuck them up without restraints and limitations. I don't care what they are called or what their name is. Here, have some more discrimination. Fuck them up without restraints and limitations. Here, have some more discrimination. Fuck them up without restraints and limitations. Here, have some more discrimination. Fuck them up without restraints and limitations. Here, have some more discrimination. Fuck them up without restraints and limitations. Most of the time, the blame is where the flame is. My heat is where the flame is. Don't get burned, you will get your turn. What goes around comes around. In the end, you will learn.
gonna want you for a ride. I've never seen a more stupid child. Are you blind? Get your color inside the lines. You were ugly, you're a misfit, you're a problem child. You're a sick shit, simply can't comprehend what I witnessed. I can tell you there's no redemption for the wicked. Truly evil will find you and flip it. Without darkness there would be no light. Let us shine bright tonight. Here, have some more discrimination. Fuck them up without restraints or limitations. Here, have some more discrimination. Fuck them up without restraints or limitations. Here, have some more discrimination. Fuck them up without restraints or limitations. Here, have some more discrimination. Fuck them up without restraints or limitations. Here, have some more discrimination. Fuck them up without restraints or limitations. Here, have some more discrimination. Fuck them up without restraints or limitations. Here, have some more discrimination. Fuck them up without restraints or limitations. Here, have some more discrimination. Fuck them up without restraints or limitations. International discrimination, how you roll. Keep on rolling, your story keeps getting sorrier. Moving, talking, pushing, thinking, bullets in their head. So tell me that gangsta reaching for a rock chat. Living life a life, pretending shit is not your fine. It's the wanna be with a fake won't mind. It's something to beat, walk on everyone cheap. Oh, you're a proper down a clue and I can see through you. So here, have some more discrimination. Then fill your eyes without representation. Here, have some more discrimination. No more delay, no more competition. Here, have some more discrimination. Run your mouth without hesitation. Here, have some more discrimination. Condemn yourself to eternal damnation. Here comes instant insta death. Troll van Ammo in Lucas on Air op RTV Maastricht. Toch flink wat knalplaten van de band. En dat is alleen maar goed natuurlijk. Maar en hierin hoor ik wel de meeste, de rapcore in terugkomen. Hè? Ja, dat is toch wel duidelijk die hip-hop sound hoor je daarin, ja. Ja, en hoe is die dan in ontstaan als van vergelijken met de nummers die we hiervoor hebben gehoord? Maar hoe beslis je dat? Ik denk dat CJ brengt net iets meer hip-hop dan ik. Die heeft echt van nature heeft je dus die echte hip-hop flow. Dus en ik denk dat bij nummer als Stroll ben ik eigenlijk achter hem aangegaan. Ik geloof dat jij daarmee kwam, hè? Met die refreinen. De refreinen inderdaad. En mijn verses en natuurlijk Bas schrijven zijn eigen verses dan zelf. We schrijven altijd onze eigen teksten zelf. We vullen elkaar wel aan of hier en daar. Dat is natuurlijk een ander verhaal. Maar hier de refrein kwam met mij. En de verses, ik vind het gehele plaatje samen. Dat is gewoon een goed nummer. Maar dat voel je dus een beetje aan, zeg maar. Ja, ik voel het een beetje aan en dan is het van oké, wat heb jij eigenlijk in die verse? Wat heb jij eigenlijk in die verse? En dan kijk je toch, luister een paar, je vult elkaar toch aan, weet je. Maar tegelijkertijd leveren teksten aan, wij leveren teksten aan. En eigenlijk pas het nagenoeg van de 9 van de 10 keer is het gewoon aansluitend. Ja. En van de muziek die er nog aankomt, hè, want er wordt dus nog wat muziek gemaakt. Gaan jullie dan wat meer die kant nog weer op, de rapkant weer op? Of ik welke? Heb geen enkel idee, het hangt er een beetje vanaf wat Martijn ons gaat leveren of wat iemand anders gaat leveren. Dion had volgens mij ook nog wat dingetjes liggen. Ja, we hebben sinds een tijdje een nieuwe leadgitarist erbij, dat is Dion. En ik ga dus met Dion in de toekomst nieuwe riffs schrijven, nieuwe nummers schrijven. En dan zien we wel wat eruit gaat komen, maar tot het stevig wordt... Dat sowieso natuurlijk, hè. Maar dat moet ook alleen maar. Ja. En wordt dat dan weer in de vorm van een album of een EP? Of hoe pakken jullie dat aan? Zie ik het liefste wel gebeuren. Ik vind het toch altijd fijner als je iets fysieks hebt. Als je wat tastbaars hebt, zeg maar. Ik heb als kind ook altijd heel erg enorm genoten van zo'n boekje pakken. Die hele thank you list doorspitten van welke bands staan er. En dan moet ik daar gaan luisteren. Wat zijn de teksten? Wat zijn ze aan het zingen, die mannen? En ik vind dat het vetste eigenlijk. Ik vind dat het hoort er gewoon bij. Ja, precies. Dus vandaar ook de keuze om een CD. Ik voeg hem toe aan mijn collectie, dus waarvoor dank. Maar om dat dus te laten maken. Exact. Dat is eigenlijk heden ten dagen meer voor de liefhebber. Hè? De jeugd streamt vooral. Mm-hmm. Maar doordat wij zo blijven vasthouden erin, die invloed brengen we ook wel over op de nieuwe generatie bands. Als je bijvoorbeeld kijkt naar die andere band die ik noemde, Out of the Blue. Wat zij uitgebracht hebben tot dusver is, tromgeroffel, een cassettebandje. Ja, dat had ik laatst inderdaad ook een gast die dat ook weer opkomt. Dus dat is wel leuk. Super tof. Vind ik echt geweldig dat ze dat doen. Tot dan gewoon blijven vasthouden. Het tastbaar willen maken, dat is alleen maar goed. En dat hoor ik inderdaad ook wel vaker terugkomen. En een logische keuze wat dat betreft. Dus we hopen dat we natuurlijk weer snel muziek van allemaal horen. Hier is Hardy met Red. I'm talking about the sun coming up and the sun going down on a John Deere, turning up a hard work check, making that blue collar country boy's neck red. I'm talking about the color of them jerseys on a Friday night at the end of
another long, hot, dry summer. Between the dust and the rust, the trucks are half covered in red. Like a bone hound, tracking some white-tail buck now. I ain't talking politics, I'm talking small town. And if you're from one, you know what I'm talking about. It's everywhere, I swear, from the courthouse bricks to a crushed but heavy can fading in the ditch. Like the Book of John, like a barn door, and hearts your hands over 'cause you're thankful for every shipped off soul that was born to fight for a wind-torn flag that's blue and white and red. Red. I'm talking about a county line stop sign full of birdshot to cup your beers and sitting round a fire like a bank account when you bought them tires that lit you down a dirt road and got some red lips leaning across the console. I ain't talking politics, I'm talking small town. And if you're from one, you know what I'm talking about. It's everywhere, I swear, from the courthouse bricks to a crushed but heavy can fading in the ditch. Like the Book of John, like a barn door, and hearts your hands over 'cause you're thankful for every shipped off soul that was born to fight for a wind-torn flag that's blue and white and red. It don't matter who you are, got your back if that's what you need. 'Cause at the end of the day, hey, we all bleed red. I ain't talking politics, I'm talking small town. And if you're from one, you know what I'm talking about. It's everywhere, I swear, from the courthouse bricks to a crushed but heavy can fading in the ditch. Like the Book of John, like a barn door, and heart your hands over 'cause you're thankful for every shipped off soul that was born to fight for a wind-torn flag that's blue and white and red. Yeah, a wind-torn flag that's blue and white and red. Yeah, a wind-torn flag that's blue and white and red. Lucas on Air. Sunday morning, man, she woke up fighting mad, bitching and moaning on and on about the time I had. And by Tuesday, you could say that girl was good as gone. And then when Thursday came around, I was all alone. So I went for a drive to clear my mind. Ended up at a Shell on I-65. Then I won $100 on a scratch-off ticket, bought 2 12-packs and a tank of gas with it. She swore they were a waste of time, all but she was wrong. I was calling number 5 on the radio station, won a 4-day, 3-night beach vacation, deep sea senorita fishing down in Panama. And I ain't gotta see my ex-future mother-in-law anymore. Oh Lord, when it rains, it pours. Now she was sure real quick to up and apologize when she heard about my newfound luck on that FM dial. And it's crazy how lately now it just seems to come in waves. What I thought was gonna be the death of me was my saving grace. It's got me thinking that her leaving is the only logical reason that I got the last spot in the Hooters parking lot, and the waitress left her number on my check with a heart. She picked up on the first ring when I gave her a call. And I only spent $5 at the
started on the day that she walked out. Then I won $100 on a scratch-off ticket. Bought 2 12-packs and a tank of gas with it. She swore they were a waste of time, all, but she was wrong. And I was calling number 5 on the radio station, won a 4-day, 3-night beach vacation. Deep sea senorita fishing down in Panama. And I ain't gotta see my ex-future mother-in-law anymore. Oh Lord, when it rains it pours. When it rains it pours. Luke Combs en ja, misschien wel zijn meest gestreamde plaat uit mijn hoofd. When It Rains, It Pours in Lucas On Air op RTV Maastricht. Hè. Als één ding fout gaat, dan gaat alles fout. En als één ding goed gaat, dan gaat alles goed. Dat is een beetje de boodschap van de plaat. Maar daarmee zijn we aan het eind gekomen met deze uitzending van Lucas On Air. Ik vond het erg leuk. Erg leuk om je absoluut genre te hebben leren kennen. En als de nieuwe muziek er is, laat het vooral weten. Hè. Dus Zeker. doen wij. Stuur het vooral door. Ja. Is het tijd voor de shout-out? Ja, we kregen een leuke reactie binnen van iemand die aan het luisteren is op YouTube. Ja, we kunnen hem een shout-out geven. Nou, die zei dus hi en toen we vervolgens weer terug zeiden, zei hij niks meer. Maar ik wil toch een shout-out geven aan Flamoes Appelmoes. Deze is voor jou. Flamoes Appelmoes op YouTube. Geen idee wie het is, maar meegekomen op YouTube en geluisterd naar deze uitzending van Lucas On Air. Dus hartelijk dank daarvoor. En we gaan het natuurlijk nog delen op de socials. Hè, het hele gebeuren vandaag. Dus hartelijk dank daarvoor. En voor de mensen die ook het programma volgen op socials. Ja, dat is bij jullie niet van toepassing geweest. Maar soms heb ik ook wel mensen die wat live spelen in de studio. Dat doen we tegenwoordig ook uploaden op Spotify. Dat duurt altijd even dat het online komt, maar als het goed is, in de komende weken komt er steeds meer online. Er zijn nu ook steeds wat meer nummers online gekomen, dus je kunt zowel Lucas On Air op Spotify luisteren als podcast, dus zonder de muziek. Maar dus ook de live optredens als artiest, gewoon een artiestenpagina luisteren op Lucas On Air. Dus als je gewoon Lucas On Air intypt op Spotify, dan kom je het dus steeds meer tegen. En kun je dus ook de akoestische optredens terugluisteren tegenwoordig. Dus dat wilde ik nog even meegeven als afsluiter vanavond. Er zit daar trouwens ook Thomas Gedens bij. Nog niet, maar binnenkort wel als hij te gast is inderdaad. Ja, dan gaan we hem dwingen om dat ook te doen. Maar dat komt wel goed inderdaad. Dus wil ik bij zijn, dat dwingen. Ja, zeker. Ja. Voor nu hartelijk dank voor jullie komst. En tot een volgende keer. Hè? Bedankt. Dat mag duidelijk zijn. Ja. Dus tot de volgende week vrijdag. Een heel fijn weekend. Doei doei. Vanuit de hoofdstad